A blind spot as a hiding place. What's the difference here? Objects in the mirror are closer than they appear. Ik zet dan zelf vaak bijvoorbeeld de Wrecking Ball van Emmylou Harris bijvoorbeeld op. Of, weet je, dat vind ik fantastisch, weet je, heel rustig en heel dramatisch. Maar wel klein, zeg maar. En op een of andere manier heb ik steeds gedacht, als ik liedjes schreef en ik was bezig met arrangeren of opnemen in de studio, dan hadden we weer sessies gedaan en dan wilde ik gewoon dat het voor mij qua sfeer aansloot bij dat gevoel in een auto, in je eentje. Helemaal niks, zeg maar, om je heen, donker. Voor je gevoel bestaat er dan even niks of zo. A blind spot as a hiding place, afraid to be alone. A blind spot as a hiding place, until the killing zone. Films of dingen die ik meemaak, of misschien... Ja, dat klinkt heel truttig misschien, maar een mooie zonsondergang of zo. Of een goed glas bier. Ja, dat klinkt heel plat. Ik hou wel heel erg van wat donkere films, zeg maar. En het hoeft niet meteen duister te worden, maar films over eenzaamheid of mensen die zoeken naar wie ze zelf zijn. Daar hou ik heel erg van. And we run while the sun is hot. And we run for the things we're now. Ook om het gevoel van de plaat die ik gemaakt heb, om die goed te treffen in beeld, hebben we ook bewust toen samen met een vormgever voor een flamingo gekozen, omdat ik dat zulke in een intrieste dier eigenlijk vind. Fantastisch mooi, maar hangt een soort melancholiek omheen. En het schijnt ook, dat heb ik dan eens een keer gelezen, en dat triggerde mij heel erg, dat wetenschappers niet precies weten waarom ze nou één been altijd omhoog houden. En er zijn biologen die denken dat ze dat doen omdat ze eigenlijk ten diepste niet van water houden. Terwijl ja, dat is eigenlijk ook meteen de enige plek waar ze horen, want daar is hun voedsel, weet je wel. Dus er zit een soort tragiek van het ja, dat vind ik eigenlijk de tragiek. En ja, ik weet niet, ergens herken je daar soms wel in dat je op plekken bent of in een soort situatie terechtkomt waarvan je weet, daar hoor je, zeg maar. Maar ergens voel je er ook niet thuis, maar je kunt ook niet zonder.